zie je. Ja, Parijs moet wel een steken. Dat is weer vol enthousiasme. Hola, hola. Madame en monsieur, u staat er net de wereldberoemde danseressen van het Papillon aan het werk. Mag ik een daverend applaus alsjeblieft? Dat is enfin, Jérôme. Dat is toch geen cabaret? Denkt u nu dat je met die prutdanseres meer volk naar de Papillon kunt lokken? Die meisjes krijgen amper een been in handen. Ik weet maar ik heb geen geld om beter te doen. Maar als we nog weer aan het traineren, had ik er wel iets kunnen van maken. Monsieur Jérôme, als Bernilke naar Borstel 1 week traint, hij kan beter zullen plooien dan uw danseressen. Silence, mond neus. Jij zijt hier op de kuisen en niet om van uw grote tetter te maken. Maar Kostas Moula, hij zal ook eens iets zeggen. Bernil, ik ben wel directeur artistiek, hè? Als Jérôme zwijgt. Wie zei? Dag Neleke, pak mij een keer een cognacske. Wie madame? Bernil en voor mij ook hier. La palla, tarara. Dag Neil. Monsieur Jérôme op een cognac. Wie madame? Luister Jérôme, het mag niet lang meer duren vooraleer dat er meer volk naar de Papillon komt of we gaan failliet. Danseressen, dat is een hele uitgave. Daarbij nog mijn portier met serveus, je begrijpt, er moet meer geld binnenkomen. Jij wilt er een cabaret theater van maken. Allemaal goed ja wel, maar de meeste klanten komen toch nog altijd voor mijn serveuses. Is het niet? Wie? Bonbon, maak er maar een ordinaire look van. Als de politie te weten komt wat voor soort huis dat hier is, krijg je voor jaren de bakken. Of zijt je misschien uw verleden vergeten, madame Zaza? 5 jaar voorwaardelijk voor het uitbaten van een cababouche. 2 keer opgepakt voor de prostitutie. Als men u nog een keer oppakt, zit je voor 10 jaar in de prison. Enfin, Jérôme, de meeste klanten komen toch gewoon voor de gezelligheid een glaasje drinken met de serveuses. En voor de gezelligheid mogen die dan ook eens mee naar de kamers. En Bernilke moet weer al eens de lakens wassen. En voilà, wat heb ik gezegd? Ja, Jérôme. En wat die kamers. 90% van de inkomsten is van mij. Daarvan moet ik ook uw mislukte pogingen betalen om er een cabaret van te maken. Je begrijpt, Jérôme, we moeten op gelijk welke manier geld binnenhalen of we gaan failliet. Ik weet. Maar die keer dat onze cabaret goed draait, gaan we open geld verdienen. Je zult wel zien.